het liedje vertolkt. We gaan 2 jaar verder. Opnieuw probeerden ze het. Ze hebben het geprobeerd, helaas, ze bereikten de laatste plaats. Maar het ene wat ze zeker bereikt hadden, was een bekendheid. Bekendheid in Vlaanderen voor hun manier van performance, voor hun manier van dansen, voor hun manier van een liedje naar voren te brengen. We gaan ene keer vooruit springen naar 2008. En daar hebben zij eenmaal 2 liedjeswedstrijden gewonnen, onder andere de Zomer Radio 2 hit. Vanmorgen om 8 uur zaten wij nog op de cruise. Een helikopter heeft ons gebracht naar het dichtstbijzijnde vlieghaven. Ze zijn met een privéjet naar hier gekomen. Waarom? Omdat zij eigenlijk enorm waardering hebben voor de 2 leden die nu uit onze oude raad komen en gaan. Met andere woorden, Chris en Thierry, voor jullie wordt dit jullie song. Die mensen hebben heel wat uren gevlogen en om 23 uur perfect moeten zij terug hier vertrekken om met de vliegtuig vanuit Wevelgem terug naar de vlieghaven en dan naar de cruise. Speciaal hebben zij een onderbreking gemaakt voor één ding en dat is voor jullie allemaal. Mijn dames en heren, mag ik u vragen u eerlijk en